Je kijkt naar het weerjournaal van Weerplaza. Vrij veel sluierwolken boven Nederland en in de oostelijke helft van het land ook stapelwolken. Nou, die stapelwolken zullen vanavond wel verdwijnen voor een deel. De sluierwolken in de aanvoer zijn ook wat minder. Boven de Noordzee is het allemaal wat minder bewolkt. En dat betekent dat we toch een tamelijk heldere avond tegemoet gaan sluierwolken zullen we nog altijd zien, maar ook zonneschijn tot die ondergaat en de stapelwolken in het oosten van het land zullen langzaam wat gaan verdwijnen. In de nacht daalt de temperatuur naar 7 graden in het binnenland, vaak vrij helder weer, maar de sluierwolken houden we wel. En de sluierwolken zijn het dikst in het zuiden van het land. Morgen beginnen we juist in het noorden van het land met meer wolkenvelden. Het blijft droog, in het zuiden is het vaak vrij zonnig. Sluierwolken blijven wel aan de orde en de temperaturen liggen in het binnenland tussen de 20 en 24 graden. Vlak langs de kust op het strand zal het een graad of 18 zijn. Wind waait nog matig uit het noordwesten. Dan gaan we naar de donderdag, hemelvaartsdag, dan beginnen we met vrij veel wolkenvelden, maar in de loop van de dag breekt de zon steeds vaker door, als eerste in het zuidwesten. Temperaturen 20 tot 25 graden, een zwakke noordelijke wind daarbij. Vrijdag draait de wind naar het oosten, zaterdag naar het zuidoosten. En dat betekent dat we een steeds drogere aanvoer krijgen. Wolken gaan steeds meer verdwijnen, het wordt zonnig en de temperatuur gaat verder omhoog. Vrijdag 27 graden in het zuidoosten, zaterdag in het zuiden plaatselijk 30 graden. En ook zondag is nog een warme dag met tropi Waarde op sommige plaatsen. Maandag dan is de onzekerheid wat temperatuur betreft vrij groot en vanaf dinsdag gaat de maximumtemperatuur waarschijnlijk wel iets omlaag. Maar echt koud wordt het zeker niet en de neerslagkansen blijven ook vrij klein. Tot zondag meest droog, daarna af en toe een regen of onweersbui, maar echt grote hoeveelheden neerslag zitten er niet in. Ik ben Marco Verhoef van weerplaza.nl.